Er vindt een verschuiving plaats in de Venraayse gemeenteraad. Venray Lokaal is namelijk de grootste partij geworden en komt volgens de voorlopige verkiezingsuitslag uit op 7 zetels. De voorlopige zetelverdeling ziet er als volgt uit. Het CDA komt uit op 6 zetels. Venray Lokaal op 7 zetels. De SP 2 zetels. D66 3 zetels. Samenwerking Venray ook 3 zetels. VVD 4 zetels. Partij van de Arbeid 1 zetel en GroenLinks ook 1 zetel. Venray Lokaal lijsttrekker Harold Stevens is in zijn nopjes met de uitslag. Jij begon de avond bij de eerste uitslagen al met een big smile. En nu kijk je nog blijer. Ja. Weet gek. Wat gaat er door je heen? Wat gaat er door me heen? Jezus, Mina. Ongelooflijk. Ja. Ongelooflijk. We hadden gehoopt 5. Het zou echt fantastisch zijn. Omdat we natuurlijk... we zijn begonnen met een nieuwe identiteit. Jonge mensen erbij. Vernieuwing doorgevoerd. Secuur gekeken naar de lijst. Jong, oud, ervaren, minder ervaren, man, vrouw. Ja, en dat het zo'n avond zou gaan worden, ja, dat is een droom. Dat is echt een droom. Dat is echt fantastisch. Hoe is het te verklaren, denk je? Wat is je eerste gevoel erbij? Wat is je eerste... Verklaring is, denk ik, dat wij een heel mooi en krachtig team zijn. Waarin we de juiste mensen op de juiste plek hebben gezet. Dus de mensen die goed zijn in iets ook daar neerzetten. Elkaar steunen. Durven toegeven waar je zwaktes zitten. En die laten opvullen door een ander. Ja, echt teamwork. Het is echt een teamprestatie geweest. Het CDA levert 3 zetels in en komt uit op 6. Lijsttrekker Anne Thiele moest haar verlies nemen. Wat vind je van 6 zetels? Ja, jammer. Het is natuurlijk minder dan we hadden gehoopt. Maar ja, goed, er is veel gebeurd het afgelopen jaar. Landelijk lichten we ook niet echt lekker. Dus ja, dat we iets zouden verliezen hebben we rekening mee gehouden. Het is jammer, maar we staan met een heel nieuw team klaar. We hebben veel vertrouwen in de toekomst. Dus wij gaan er gewoon weer voor. Aan het begin van de avond wilde je je niet wagen aan een prognose? Nee, ik heb sowieso nooit aan prognoses gedaan. Ik kon er dit keer ook echt geen pijl op trekken. Ik vond het heel lastig. Dus ja, de kiezer uiteindelijk bepaalt en beslist. En wij staan klaar, ook met 6 zetels, om weer de volle 100% ons te geven. De VVD werd de derde partij met 4 zetels. Wij zijn nog nooit zo groot geweest in Venray, dus we zijn super gelukkig met de uitslag. En ik wil natuurlijk beginnen met name Venray Lokaal te feliciteren met de overwinning. Maar niet te vergeten ook GroenLinks. Dat is nieuw op het podium. Welkom in de raad. Ja, wat was je hoop ook alweer aan het begin van de avond? Mijn hoop was 3000 stemmen. Nou, volgens mij zitten we daar niet ver vanaf. Dus volgens mij hebben we die 5e zetel net niet gehaald. Maar met 4 zijn we ook super gelukkig. Ja, met welke inzet ga je de onderhandelingen in? Of komen er niet onderhandelingen zoals we gewend zijn? Wij gaan komende vrijdag gaan we duiden met de eigen fractie. En dan gaan we de onderhandelingen daarna in. D66 behoudt de 3 zetels die ze al hadden. Zoals van tevoren aangekondigd, als wij consolideren op 3 zijn we heel tevreden. Met iets meer zouden we heel blij zijn, maar met 3 zijn we hartstikke tevreden. Dus jullie blijven gelijk staan nu, dat is waar het op neerkomt? Ja, dezelfde plek. Ja. Weer de 4e partij. In grootte en een aantal stemmen althans, dus we zijn daar blij mee. Ja, ook al ben je dan een nieuwe lijsttrekker, je had natuurlijk wel eigenlijk wat winst willen boeken, denk ik dan. Ja, dat wil je natuurlijk altijd. Maar uiteindelijk zie je dat de andere partijen een enorme vlucht maken. Want het voor hen natuurlijk hartstikke geweldig is. Nou ja, als je daar tegen afzet, dan hebben wij het mooi gedaan. Ja. De lokale partijen doen het landelijk goed, hè, zeggen ze. Ja, maar dat zie ik op alle landelijke televisie ook. Wordt telkens gezegd van nou, de lokale partijen gaan extra stemmen vangen. En dat is natuurlijk een bijna self-fulfilling prophecy, zeggen ze wel eens. Hè? Okay. Maar het is mooi dat het gelukt is voor die partijen. Juist. Samenwerking Venray blijft stabiel met 3 zetels. Nou, laat ik beginnen met het feliciteren van de grote winnaars Venray Lokaal en de VVD. Begin van de avond zei ik tegen jou, ik ben tevreden met 3 zetels. Nou, die schijnen we te halen, dus hier staat een tevreden lijsttrekker. Ja, want gelijk blijven is in dit geval goed. Gelijk blijven is goed. En als je kijkt de percentage en een absolute stemmenaantal, hebben we wat gewonnen. Dus ik ben tevreden. Ja. Stilstand is geen achteruitgang in dit geval? Stilstand is absoluut geen achteruitgang. Nee. Maar dat is met samenwerking verder nooit overigens. Nieuwkomer met 1 zetel in de raad is GroenLinks.
Ja, we zijn natuurlijk hartstikke blij dat we in de raad komen. Ik had eerder deze avond al gezegd dat als we 3 zetels zouden halen, dat ik in de lamp zou klimmen. Maar ik ben in ieder geval ook heel blij dat we nu ook die lamp wat vaker gaan zien. Dat is ook goed nieuws voor jezelf, mits je genoeg voorkeurstemmen hebt gekregen. Ja, precies. Het moet nog eventjes blijken of dat ik die zetel in ga nemen of dat het iemand anders gaat worden. Maar het belangrijkste is dat we vertegenwoordigd gaan zijn in de raad. Ja, dat is de belangrijkste winst. Ja, en van daaraf kunnen we het verder uitproberen te bouwen. Ja. Ook de PvdA blijft stabiel met 1 zetel. Het is een beetje dubbel, want we hebben eigenlijk veel beter gescoord dan 4 jaar geleden. Maar hier zijn we niet tevreden mee, want ik had minstens op een extra zetel gehoopt. En die is er niet gekomen en dat is wel teleurstellend. Ja, jullie blijven op 1 zetel staan? We blijven op 1 zetel staan. We hebben wel 300-400 stemmen meer gehaald. Ik heb het niet precies uitgerekend. Maar het is niet genoeg voor een tweede zetel. En dat is ook om die reden jammer dat we natuurlijk een heel groot aantal goede mensen daarachter hebben staan die ik het ook gegund had. Ja. Als ik überhaupt natuurlijk in de raad kom, want de persoonlijke uitslagen zijn nog niet bekend. Het is normaal wel de lijsttrekker die ook wel dan erin komt, maar dat hoeft natuurlijk niet. Nee, hangt van het aantal voorkeurstemmen af. Hangt van de voorkeurstemmen af, ja. Dus nog even spannend, een paar dagen. Zeker. Maar goed, nummer 2, 3, 4 zijn allemaal goed. Dus wie erin komt, dat gaat helemaal goed komen. Ja. In ieder geval met 1 zetel zoals het er nu uitziet. Met 1 zetel, wat ik wel jammer vind in totaal is dat links niet gegroeid is, maar zelfs 1 zetel verloren heeft. Als we naar SP kijken, naar de Partij van de Arbeid kijken, naar GroenLinks kijken, hebben we nog maar 4 zetels over op links. En dat betekent ook wat mij betreft dat Venray nog meer aan het verrechtsen is en dat is jammer. En misschien ook een goed moment om als linkse partijen meer samen te werken? Jazeker, nee, dat hebben we de laatste maanden heel goed gedaan. En als linkse partijen hebben we daar ook al eens over gepraat. Ja. Nou kennen we de uitslag en nu moeten we kijken hoe we ons daarna gaan verhouden. Voor Jan Hendricks van de SP voelde de uitslag dubbel. We hebben een verdubbeling van het aantal zetels wat we nu hebben. En als je terugkijkt naar 4 jaar geleden, dan hebben we een halvering. Dus het is nogal dubbel op in dit geval. Ja, maar je gaat wel van 1 naar 2. We gaan van 1 naar 2 en daar zijn we heel blij mee. Ja. Ja, waar is het aan te danken, denk je? Nou, wat dat betreft, wat slechte uitslag is vooral te danken aan het feit dat wij in coronatijd niet hebben kunnen doen wat wij altijd doen. En dat is 4 jaar lang naar de mensen toe gaan en kijken wat er speelt. En kijken of we samen met die mensen oplossingen kunnen bedenken. Ja. Dat hebben we niet kunnen doen. Dus vandaar denk ik dat de uitslag wat minder is. Ja, dus je staat hier met dubbele, tweeslachtige gevoelens eigenlijk. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Ja. Enerzijds is het winst en anderzijds is het verlies. Ja. De officiële uitslag van de gemeenteraadsverkiezingen wordt maandag vastgesteld.